En als ze dan ik nou beginnen te zweven, kan ik wel train in eigen krijgen. We zijn hier bij de Hienstekeuring en we zien hoe het hier ontdekt. Ja, de hele show, de entourage, de sfeer. Geweldig. We genieten hier zo van de Friese Hindes. Ja, heel leuk. Ja, ik ben er elk jaar. Ik moet eerst mijn bier even voortbrengen. Ja. Heb je geen verstand van? Nee, ik heb er geen verstand van. Dat is de fokker van... dat is de grootste fokker, hè? Oké. Ja. Zou je dat? Ja, dat zou hij, ja. Ja, dat klopt. Dit zijn de mooiste dagen van de hier. En de mooie shows, jongen. En weer een soort jonge hingsten. Ja, geweldig. Daar kan ik echt van genieten. En mijn vrouw ook. Ja, alle hengsten weer even zien. Weer nieuwe hengsten uitkiezen om volgend jaar weer mee te dekken. Hele mooie hinders. En al je gezellige mensen om je heen. Zit er nog wat tussen? Ja, er zit genoeg leuks tussen. Wat maakt een paard mooi? Het gehele plaatje. Ik word emotioneel op het moment dat ik hem zie en dat ik denk van, wat ben je toch een lieverd. De rasuitstraling, dus dat die hele mooie halsstrop en dat mooie trotse hals met dat hoofd, dat vind ik het mooiste. Ja, de kwaliteit van het vak. En mooie bewegingen. En we hebben gisteravond de show gezien. Helemaal top. Het zwarte en de statuur en de ras en de beweging. En... De karakters vind ik gewoon het mooiste aan de Friese. Over de hele wereld zie je heel veel mooie Friese paarden. En daardoor wordt Friesland ook bekend over de hele wereld.